prijs van lijnen is. Een hele grote prijs. Alsof ik naar iemand anders aan het kijken was, maar wel natuurlijk ontzettend blij. Alleen ook toch wel ongeloof of zo. Ik maak me eigenlijk om van alles en nog wat zorgen, dus ik was eigenlijk degene die het meest gestrest was. Je krijgt gewoon echt ineens zo'n duw in je rug van oké, nu ga je er ook gewoon voor. Er gebeuren echt wel magische dingen, dat vind ik echt heel gaaf. Zo van, nou, kom maar op, ik pak gewoon alles aan waarvan ik een goed gevoel krijg. Nou, mijn teksten zijn zeker verhaaltjes over dingen die mij heel erg bezighouden. Dus ik heb ooit eens een blinde man heel hard zien rennen om de trein te halen. Dat verzin je gewoon niet, dat maak je dan mee en dan denk je, mijn god, hoe doet hij dat? Ik kijk wel alle kanten op, ik weet niet of dat irritant is, maar dat doe ik eigenlijk altijd. De grote prijs heeft toch een soort van, het geeft je een soort goedkeuringsstempel van, hey, dit is tof. Jazzy, vrolijk, soms melancholisch. Een beetje chaotisch. Maar ik fluit graag. Dat hoor je wel. Le soleil rouge dans